Grachten, bermen en marren worden deze weken weer skinmakken. Het is namelijk de weken van skinwetter. Maar wat houdt dat eens in? Die ben in mooi koor opruimen, want het is deze week een skinwetterweek. En we gaan dus maar mooi 2.500 vrijwilligers in Jochen gemeenten aan de slag om het wetter op te ruimen en te hemelen. En ook de band van de Wraadpoorten uit Cariep tot mei. In januari kregen ze eerst een liedse uitlis over het project. En daarna weer tijd om in de kano's te stappen. Wij binnen het Maron-skiermeidje en in kano's. En dan ben we hier mijn scootje heen kwamen. Want ja, we willen het masker in haar en we willen net dat er afval in komt. Want dan kunnen de beestjes diggen. Het lijkt soms nog wel wat blikjes of zo rond het wetter. En dan geef je nog een skiermeidje. Die wist is Delmas, hè? Al het afval wat in het wetter valt, dat moeten we er gewoon uithalen. Want uiteindelijk ontstaat plastic soep. En dus daarom is het vooral wichtig dat plastic uit het wetter komt. En daarna is het dus maar afval wat in het wetter laten vinden om jou een keer net recycled worden. Dus op het moment dat wij het gewoon uit de natuur halen en weer bij de omrin inleveren, dan kan het ook weer recycled worden en kunnen we nieuwe producten van maken worden. De band voelen net volle in de oude veen. Maar je gewoon de noodzaak om op zoek te gaan naar afval. Het kan de natuur wat verpesten en zo, want ja, dat gebeurt wel heel vol. Oors gaat het net goed met de natuur. En dan gaan heel veel dingen kapot en de beesten gaan neer. Ze kunnen erin stikken en het is gewoon net goed voor de natuur en ze kunnen het oeleden.